Welkom bij deze speciale uitzending van Pitlane, waarin we het gaan hebben over de Grand Prix van Maastricht. Een race door de straat van onze provinciehoofdstad, maar wel dan virtueel. En dat is natuurlijk heel bijzonder. Wat we precies gaan doen, dat gaan we zo meteen aan u vertellen. Ik ga u eerst voorstellen aan ook de bijzondere tafel die we hebben. 2 Maasens. Andy Maassen om te beginnen, eigenaar van Simformula en de organisator van dit evenement. Welkom. En natuurlijk ook Xavier Maassen. We zien je altijd voorbij komen bij de Formule 1 voorbeschouwingen. En zelf natuurlijk coureur. Heb je er zin in simracen? Ja, sowieso. Altijd leuk. Mooie wedstrijd. Absoluut de Europese top die we hier bij elkaar zien. En dan door de straten van toch wel ook een beetje mijn eigen stad. Maastricht, prachtig circuit. Dus we kijken er naar uit. Ja. Andy, wat gaan we precies doen vandaag eigenlijk? SCV zegt het, we gaan simracen. We gaan de finale rijden van Simformula Europe 2022. Online, met een fantastisch deelnemersveld, 8 finalisten. Door de straten van Maastricht. Ja, dus het is een soort, ik hoorde het al gezegd worden, een soort EK-finale eigenlijk. We hebben in ieder geval de Europese top en zo mag je het wel noemen inderdaad. Ja, waarom gebeurt dat eigenlijk in de straten van Maastricht? Want dat vinden wij natuurlijk heel, heel mooi en heel leuk om te zien, het is herkenbaar. Maar waarom nou net Maastricht? Het circuit hebben we ontwikkeld in 2018, dus daar zijn we in ieder geval erg trots op en het is een mooi circuit. We kunnen natuurlijk de gangbare circuits rijden, maar aan de andere kant, dit is ook een heel lastig circuit en dat maakt het ook voor de rijders vandaag heel lastig. Ja, dat levert wel mooie races op. Ja, wat maakt simracen nou eigenlijk leuk, Xavier? Want jij hebt het ook gedaan hè, in het verleden. Ja, en we gebruiken het nog altijd als een tool om circuits te leren kennen. Omdat tegenwoordig simracen zo goed eigenlijk de realiteit nabootsen. Het wordt allemaal steeds echter en echter en beter. En de competities worden ook steeds groter. En hier ga je ook gewoon mooie races zien. Je ziet ook steeds meer van deze races, inderdaad, die worden uitgezonden op televisie. Ja. Omdat het ook gewoon spanning en sensatie geeft. En om het zelf te doen is natuurlijk ook gewoon fantastisch. Omdat je ook kan meten tegen de grote jongens in die simracewereld. Ja, het kan zelfs een opstap zijn naar bijvoorbeeld de Formule 1. Vraag dat maar bijvoorbeeld aan Colin Spork. Heerlenaar, 17 jaar oud. En hij doet onder meer simracen voor het Formule 1-team van Alpine. Uiteindelijk is de droom om bijvoorbeeld bij een groot team in bijvoorbeeld de fabriek te kunnen rijden. Bijvoorbeeld in de echte wereld te kunnen rijden. Maar goed, dat heb je natuurlijk niet altijd in je eigen handen. Dus je moet gewoon blijven presteren. En uiteindelijk kom je dan hopelijk terecht waar je hoopt terecht te komen. Want er zijn jongens die in jouw positie ook voor de fabriek mogen rijden. Klopt. En in de fabriek van een Formule 1 team staat ook een simulator. En daar worden dingen in getest, omdat je hebt natuurlijk op de baan maar een beperkte tijd om te kunnen rijden. En dan wordt in de simulator heel veel getest als voorbereiding. En daar worden bepaalde jongens echt puur voor getekend en dat is als het ware hun werk. Ja, want dat zou je natuurlijk graag willen. Tuurlijk, 100%. Dat is denk ik een droom voor elke simracer, dat je zo'n taak op je krijgt. Ja, hoe ver zit je daar nog vanaf? Dat vind ik lastig te zeggen. In principe zou het nog jaren kunnen duren. Maar in principe zou het ook zomaar, als je geluk hebt dat een stoeltje bijvoorbeeld net vrijkomt, dat er net een team als het ware de interesse in jou heeft. Ik werk er hard voor en ik doe mijn prestaties op de baan. Geef ik natuurlijk het uiterste. En dan hoop ik dat ik ooit ergens zo op zo'n positie terechtkom. Ja, best bijzonder om te zien, hè? Iemand op die leeftijd die daar zo zich op stort. Zie je het steeds meer de laatste jaren voorkomen, Andy? Het wordt een steeds meer professionele wereld inderdaad. Dus je ziet ook wel dat de nieuwe racers ook redelijk een boterham kunnen verdienen in dit veld. Natuurlijk moet je nog altijd tot de top behoren om daar echt aan te kunnen verdienen. Maar je ziet er wel steeds meer gebeuren. Ja. Ik ken Colin al een paar jaar en hij is wel echt snel. Ja, hoe ziet het prijzengeld bijvoorbeeld uit? Misschien iets waar niet altijd over gesproken wordt, hè, maar dat geeft wel denk ik weer van wat er te halen valt, letterlijk en figuurlijk. Goed, dat is afhankelijk van de competitie, maar dat verschilt van een paar €100 tot €100.000. Maar daarnaast verdienen ze ook gewoon een salaris bij hun team. Ja, precies. Als jij dat hoort, Xavier, denk je dan dat had mij ook wel leuk geleken misschien? Ja, ik ben op een manier denk ik van een andere generatie. Je ziet heel veel ook jonge auto's. Op het circuit de Grand Prix van Maastricht. We zien achteren het reuzenrad, er zit Herbert bovenin te kijken naar deze Grand Prix van Maastricht. En dan gaan we de bocht om naar rechts. Hier is natuurlijk het moment waar we weer een inhaalactie kunnen zien. Die zien we ook achterin het veld. Kasdorp en Simonic die proberen bezig daar elkaar in te halen. Maar dat lukt niet. Ik denk dat op dit moment de stand zoals het er nu is voor Thoman is die prima. Die zal dit heel erg goed vinden. Want daarmee
hiermee haalt hij de grote pot met geld binnen. Absoluut, maar we kijken ook naar Kasdorp. Want Kasdorp die zit in de slipstream bij Simon Siets. Maar ook is het Siggy die hem daar aan de binnenkant zet. Jajovski die laat ook Thoman voorbij. En zo is Thoman naar de tweede positie opgeschoven. Jajovski, en zo zie je, dan kom je als leider de tunnel in. Kom je als derde de tunnel uit. Nou, in Monaco gebeurt dat niet. Zo lang is die tunnel hier in Maastricht. Ja, geweldig toch, hè? Nu Siggy, ja, toch wel, ja, laten we zeggen, toch wel misschien een van de beste rijders. Misschien wel de beste rijder van de wereld. Die nu hier voorop rijdt. Die hier dan deze tweede race aan de leiding is. 3 minuten en nog een heel klein beetje zijn er te rijden. Plus dan misschien nog een ronde erachteraan. Dat is natuurlijk een beetje afhankelijk van op welk moment ze dan over de finish hier komen. Is het Kevin Siggy van Team Redline. De ploeggenoot van Max Verstappen in het simracing. 23 jaar oud uit Slovenië. En volgend jaar in een echte auto, in een echte DTM, op een echte asfalt rijden. Maar voorlopig hier in de virtuele wereld, in de virtuele Grand Prix van Maastricht aan de leiding. De top 5 als aan een touwtje komen ze uit die lus. Dan richting het achterste rechte stuk. Ook dat weer een flink aantal kilometer voordat we op behoorlijke snelheid door het bassin gaan jagen. En het is Kevin Siggy, degene die nu aan de leiding rijdt voor Thoman. Thoman, nogmaals, mocht hij zo finishen, dan is hij de kampioen. Want Kevin Siggy, die werd slechts vierde in die eerste race. Nadat hij dus in contact kwam in die eerste wedstrijd. Maar ja, we hebben al zoveel hectische momenten gezien. Het zou zomaar niet het laatste moment kunnen zijn. Maar als ik dit zo zie, gaan we zo dadelijk wel de laatste ronde in. Dus de laatste 8,3 kilometer. En dan weten we wie hier dan de winnaar wordt van Sim Formula Europe 2022. We rijden mee met Jiri Thoman. Heeft prima zicht naar voren. Zal in de spiegels kijken en denkt, nou, dat gaat nog wel iets groter zijn. Maar als het zo finisht, is hij de kampioen. Ja, en Jiri Thoman pakt ook nog een punt mee uit de kwalificatie. Want in die kwalificatie werd hij derde. Goed voor 1 punt voordat de echte grote races al begonnen zijn. Dat zou dadelijk nog eens heel belangrijk kunnen gaan worden. Siggy aan de leiding. Heeft niet veel voorsprong. Wat is het? 14e van een verschil op Thoman. En Thoman, ja, die hoeft niet aan te vallen. Die moet natuurlijk ook nu zitten te rekenen. Die moet zitten te rekenen thuis op zijn computer. Nou, niet op zijn computer, want dan heeft hij dadelijk een crash. Maar in ieder geval hoofdrekenen, dat zal hij zeker voorlopig aan het doen zijn. Hij ziet dat Jajovski ook heel erg op het vinkentouw zit. En we zien wederom in de tunnel een aanval. Ja, en het is dus Thoman dus die zegt van, nou, hij kan het rustig aan doen. Maar ondertussen denkt hij, nou, ik kan ook gewoon voor dagsucces gaan. Waarom niet? Nou ja, waarom inderdaad niet? En dus heeft hij nu de leidende positie overgenomen. Ja, dat zou het zijn, zeg, 2 overwinningen pakken. En dat is een klein contact aan van Siggy. En dat soort kleine contactjes, dat kan misschien al funest zijn voor de topsnelheid van Siggy. We zagen het in de eerste race. En Thoman heeft een goede run, hoor. Bij het uitkomen, veel meer tractie. Het lijkt erop dat hij misschien wel meer vleugel heeft staan. Dat is misschien een aanname. Maar dan gaat hij wel een gat in de lucht slaan op dit moment. Maar Thoman in de slotronde van Sim Formula Europe 2022 pakt hij ook even de leiding over. Niks rustig aan doen. Gewoon toeslaan op het moment dat het kan. En dan moet je het nu even volhouden. Geen fouten maken. En het is zeker geen koekenbakker die Thoman. Hij rijdt voor het team van Romain Grosjean. 28 jaar, kwam bij Tsjechië. En was in 2021 endurance kampioen in de LMP2-klasse. In 2021 had hij sowieso een heel goed jaar. Want toen werd hij ook derde in de BMW Sim. En nu lijkt het alsof hij een heel groot succes gaat binnenhalen. Want hij gaat hier eigenlijk een beetje het Europees kampioenschap van het simracing dadelijk binnenhalen op het circuit in Maastricht. De klok tikt door en we zien dat er nog een seconde of 10 te rijden. Dat betekent dus dat we dadelijk nog een ronde erachteraan gaan krijgen. Of is het nu meteen de finish? Ja, nee, dit is zo meteen de finish. En het was, Jajovski probeerde nog een alles of niets poging te doen om het gat te dichten. Raakt daar de muur. Maar het was die exit van Thoman uit de lus. Opkomen op het achterste rechterstuk. Dat was de sleutel. Als hij daar goed uitkwam, hier kun je namelijk niet meer inhalen. Het is Jiri Thoman. 1 keer rechtsaf, 1 keer linksaf, weer richting de Noorderbrug. Wint niet alleen de eerste race, maar wint ook de tweede race. En dus de terechte kampioen van Sim Formula Europe 2022. Ja, geweldig gedaan. Natuurlijk ook nog even kijken naar onze Limburgse deelnemer Kasdorp. Die wordt op 1,8 seconden vijfde en heeft dan toch een heel klein beetje de Limburgse eer hoog gehouden. Nou, dat was spectaculair als bij elkaar. Ja, je ziet het misschien niet, Andy, maar ik heb eigenlijk op het puntje van mijn stoel gezeten, de hele race. Ik denk we allemaal. Ik weet niet of het nou voordelig was of nadelig dat we het eerste stukje hebben gemist. Maar volgens mij hebben we meer als genoeg spanning in het stuk gekregen wat we hebben gezien. Ja, zeg dat wel. Xavier, ook als jij kijkt naar die race, het ziet er dan uit. Race 1 winnen, Jiri Thoman race 2 winnen. Dan zou je misschien zeggen, scorebordjournalistiek, ja, duidelijk de beste. Maar zo makkelijk was het natuurlijk niet. Nee, zo makkelijk was het zeker niet. Maar hij had het wel heel goed voor elkaar. En het was interessant. We zien in die tunnel. Hij bleef lange tijd hangen. En op een gegeven moment ging zijn teamgenoot. En daar zag je dat teambelang wel opkomen. Het leek wel of hij echt
Ziggy voorbij liet en meteen zijn teamgenoot. Waardoor hij aan de achterkant kon sluiten. Waardoor aan de achterkant de druk bij Thomas werd weggehouden. Waardoor hij daar in ieder geval niet meer de druk voelde. Maar ja, toen lag hij op die tweede plek en kon hij ook nog een keer Ziggy gewoon pakken. Dat was misschien wel onverwachts. Maar met een tweede plek had hij ook genoeg gehad. Maar ja, met vlag en wimpel, want hij ging er overheen. En ook weer terug naar de Kennedybrug over naar de Lus kwam Ziggy ook echt niet meer terug in die laatste ronde. Dus ja, het was wel echt een mooie wedstrijd om te zien. Klein beetje teamstrategie ook wel wat we zagen van het team van Romain Grosjean. Die met 4 rijders aan de start stonden in deze finale. Dus ze hadden die power ook en hebben die ook gebruikt uiteindelijk om die overwinning wel mee naar huis te nemen. Ja, jij zegt het al, teamstrategie. Hoe belangrijk is die teamstrategie in zo'n evenement als dit? Ja, we hopen eigenlijk niet zo groot, hè, want we willen natuurlijk een enorme... Maar ik moet zeggen, ik vond het fantastisch om te zien. Ik denk dat Xavier gelijk heeft in het feit dat hij zegt van, dat Eran dat heel bewust en heel slim deed. Gezien het feit dat hij weinig kans had om overal eerste te worden. En hier natuurlijk alles te winnen had. En hij deed dat heel slim door meteen dat gat te dichten. Ja, ik denk wel dat misschien wel Romain zelf aan de telefoon hing om te zeggen van volgens mij moeten we hier ingrijpen en zorgen dat we die overwinning binnenhalen als team. Ja, want als je kijkt naar Jiri Toman, endurance kampioen in de LMP2, derde bij de BMW Sim vorig jaar. Is dit nou voor zo'n jonge 28 jaar Tsjech, is dit nou de grootste overwinning uit zijn simcarrière tot dusver? Moet je dat zo een beetje zien? Ja, ik denk dat het wel in een top 3 lijstje terechtkomt. Ja, precies. Ja, het was een naam ook wel, die minder misschien in die top 8, hè, we hadden het over een Europese top en daar hoort hij wel bij, maar het was zeker geen favoriet vooraf. Ja. En dan is het toch wel mooi dat hij het wel gewoon heel goed doet. Natuurlijk met een beetje geluk uit de rotzooi gebleven in race 1. Maar om dan race 2 ook nog te winnen, ja, dan laat je wel zien gewoon dat hij ook echt deze race en voor dit kampioenschap echt de absolute baas was. Maar zoals je zegt, dat was natuurlijk fantastisch om te zien dat hij nog voor de overwinning gaat. Ja. Hij had zijn rust achter zich door Eran, maar hij pakt toch die overwinning. Ja, we kunnen even gaan kijken naar de beslissende inhaalactie die deze wedstrijd toch in het slot gooide uiteindelijk. Het gebeurde onder meer in de tunnel zoals zo vaak. Als je nou kijkt, Xavier, naar deze beelden en überhaupt naar deze race, in hoeverre speelt zo'n circuit dan een rol om dit dan toch ook een mooie race te laten zijn? Ja, die tunnel is wel echt een scherprechter, want daar kan altijd goed ingehaald worden. Ja, dat is wel heel mooi, omdat je daar echt die lange slipstream hebt. Het werkt een beetje zoals een DRS in de Formule 1. Het is zo'n lang rechtstuk dat je gewoon er echt goed langs kan slipstreamen. Maar ja, je moet dan ook wel oppassen, want richting de Kennedybrug heb je eigenlijk ook weer zo'n lang rechtstuk. Iets minder lang. Dus ja, het circuit heeft wel zeker meegespeeld om goede inhaalacties te zien. Ja, gewetensvraag. Is dit niet eigenlijk veel spannender dan de Formule 1? Ja, het is anders. Het is anders. Het zijn appels en peren, vind ik. Uiteindelijk simracen, het blijft wel in die zin simracen en het echte gevaar dat iemand crasht, dat iemand in een ziekenhuis kan belanden of nog erger, dat heb je niet. Iemand drukt op escape en ligt op zijn kop en ligt uit het spel en stapt uit zijn computer thuis. En dat verschil blijft natuurlijk bij het animo voor de echte autosport natuurlijk wel groot houden, omdat mensen toch hun leven op het spel zetten. Dat is hier niet, maar we zien wel gewoon dat het op het scherpst van de snede wordt gereden. En die jongens ook gewoon enorm veel uren kunnen insteken om te oefenen, waardoor het ook zo dicht bij elkaar zit. En we hebben gewoon een prachtige avond sport gezien. Ja, hoe denk jij daarover, Andy? Komt het steeds dichter bij elkaar, die werelden? Nou ja, goed, ik moet zeggen wat Xavier ook echt terecht zegt. Je hebt het verschil natuurlijk inderdaad tussen circuit racen en het virtueel racen. Het stukje gevaar is net iets anders. Maar ja, de spanning, vind ik, die zit toch echt wel koor bij elkaar. We zagen 5 auto's op een seconde van elkaar rijden die tunnel in. Nee, ik werd wel bang, moet ik zeggen. Ik was zelf al bang om te crashen. Dus ja, dus je zit wel op een puntje van je stoel wat je terecht zegt. Zeker zal er een overlap zijn van de 2 werelden, maar dat zal... het zijn wel nog 2 werelden altijd. Ja. En dat is ook terecht zo. Ten slotte, laatste vraag. Hoeveel groei is er nog voor het simracen wat jou betreft? Nou, we zitten in het beginstadium. We gaan de komende jaren enorme groei meemaken in het simracen. Goed, ik ga jou bedanken voor je komst naar de studio. Tof dat we deze races konden zien. Xavier, ook jij bedankt voor je visie. En ook bedankt onze commentatoren natuurlijk, Maurice Jessen en René Hoogterp. Het was een spektakelstuk uiteindelijk, de Grand Prix van Maastricht. Het simrace evenement door de straten van onze provinciehoofdstad. Met uiteindelijk ook een conclusie die toch niet tegenviel, laten we dat zo zeggen. Ik bedank u voor het kijken naar deze speciale uitzending van Pit Lane. Volgende week zijn we dan met een voorbeschouwing op de Grand Prix van Singapore, waar Verstappen misschien wel kampioen gaat worden. Tot dan.